In 1992 kwam kunstenares Mieke van Uden met het initiatief om een kunstmanifestatie in Gijsteren te organiseren. Inmiddels is de manifestatie uitgegroeid tot een tweejaarlijks evenement dat elke keer een beetje groter wordt. Dit jaar, tijdens de 13e editie, werd voor de eerste keer de kasteelruïne bij de route betrokken. Ook dit jaar was er weer veel te zien voor de bezoekers. We hebben hier 28 beeldend kunstenaars staan. En die hebben allemaal heel verschillend werk. Als je om je heen kijkt, dan zie je smeedijzer, je ziet brons, je ziet schilderijen, noem maar op. Dus die afwisseling is heel erg leuk. We hebben ook woordkunst, dat is ook heel aardig. In het kasteel staat iemand die heeft echt, ja, je zou kunnen zeggen, een hele leuke manier van gedichten neerzetten. We hebben een dichter hier rondlopen. En tussendoor hebben we allerlei soorten muziek en theater wat rondloopt. Er zijn ook een aantal kunstenaars die zelf een demonstratie geven. Hoe zij hun werk maken. Dus dat is eigenlijk alsof je in een atelier kijkt. Wat bent u aan het maken? Ja, het is meer als een toren van Babel, zou je kunnen zeggen. Een fantasiegebouw is het eigenlijk. Waar haalt u deze inspiratie vandaan? Ja, het is een beetje links en rechts kijken. Nou, architectuur en zo. Stripverhalen en zo. En ja, veel kijken naar architectuur, dat is het eigenlijk. Niet alleen kon men de kunstenaars aan het werk zien, het was ook mogelijk om een stukje kunst aan te schaffen. Oh, het is ook voor de show, maar ik doe wel graag ook wel iets verkopen. Dus, want ik moet ook wel klei kunnen kopen. Dus, Het is puur voor de verkoop ook, ja, toch wel. Ja, en ja, zien, en ja, het is geen pakje boter natuurlijk wat je vandaag koopt. Maar iemand die het mooi vindt, die komt er wel op terug. Of ze zeggen meteen oké, die pak ik mee. En de inspiratie, waar haalt u die vandaan? Ik weet dat mijn vrouw zelf vroeger al als klein kind heeft ze altijd iets met beelden en dansen gehad. Ze heeft zelf haar studie afgemaakt als coupeuse, volwaardig coupeuse, terwijl ze zelf ambtenaar is. Ze werkt zelf op de CBS. En dit heeft er altijd in haar gezeten. Het fijne, het fragiele, het bewegelijke en dat komt weer terug in haar beelden. Naast de kunstmanifestatie werd ook het Wereldfestival voor de 7e keer georganiseerd door SOS Meerlo-Wansum. De ingeplande activiteiten van de stichting waren een goede aanvulling op het aanbod van de kunstmarkt. Het programma bestaat uit workshops, sieraden maken. Je ziet, mensen kunnen het gebarentaal leren. Dat heeft te maken met het project dat we afsluiten. De afgelopen 3 jaar hebben we geld ingezameld om een school te bouwen in Djiboro in Gambia. Dat is een speciale school voor kinderen met een beperking. En we beginnen met dove kinderen. Er zijn heel veel dove kinderen in Gambia die nooit naar school kunnen, die met niemand kunnen communiceren. En hiermee, met deze school, kunnen ze les krijgen in gebarentaal, kunnen ze gaan communiceren en kunnen ze een vak leren en een eigen bestaan opbouwen. In de afgelopen jaren is al flink wat geld voor het project opgehaald en op het Wereldfestival werd het eindbedrag gepresenteerd. Dat was een begroting van €69.500. En zoals je bij het podium kunt zien, hebben we meer dan €71.000 opgehaald. En ook nog een sponsoring gekregen voor een bus waarmee de kinderen naar school vervoerd kunnen worden. Dus dat is echt een fantastisch resultaat. Mede hierdoor was SOS Meerlo-Wansum zeer tevreden met de prachtige dag. Ook de organisatie van de kunstmanifestatie prees zich gelukkig. Dit prachtige weer, dat is echt een geschenk uit de hemel. Ik zeg het bij elke keer vandaag. 2 jaar geleden hadden we heel slecht weer. En toen waren er toch nog bijna 2000 bezoekers. Maar ik denk dat we daar vandaag ruim overheen gaan. Over 2 jaar vindt de volgende manifestatie plaats. En via een selectieprocedure zal ook voor die editie een goed aanbod vol kwaliteit en originaliteit voor de bezoekers klaarstaan. Ook voor het voorbeeld van de jonge uilskuikers die er op het moment zijn, is ontzettend leuk om te zien.